Dit is de Nije Riegenprogramma's van de Oertocht. In de Nije serie volgen we de passagiers van de VHJ's naar haar bestemming. Nou, we gaan naar Ameland. Oké. Okay. We hebben daar het komend weekend hebben we daar de Xterra, dat is een soort triathlon. Yeah. En daar wordt zwommen, hutrennen en fietsen. Nou, dan maar even hinnen en dan kijk ik even wat voorbereidingen treffen en dan kan ik maar losgaan sneuwen. Kijk even mij? Dat was wij. Ja. Nou, dan was het maar 18 miljoen. Okay. Toen wij een jaar of 50 waren, hebben mijn vrouw en ik betocht om nog eens even wat oosten te doen in ons leven. Zij werkte bij een opticien en ik bij de Nederlandse Spoorwegen. Ik zit in Ljouwert. Toen dacht ik van, nou, willen we dit nou nog doen tot 64, 67 jaar? Dat toen hebben we zijn, weet je wat, we zieken eens even wat oosten. Dat is heerlijk. Nou, daar is echt nog een grote vriend van mij in die... op die trekker, Piet Metz, ken ik al heel lang. Dat is zijn hoers, het is zijn camper, het is zijn caravan, het is zijn auto, het is alles. Ja, ja, ja. Nou, dan zie ik die wel als toeschouwer. Misschien wel. En als ik die nodig heb met de trekker, dan... Maar ik vind het daar niet zoveel aan. Nee, dat zwemt niet, nou? Nee, maar ik doe niks. Dus niks? Nee, ik ga op het dik staan en kijken. Ja. Nou ja, we moeten ook toeschouwers hebben, hè? Ja, dat is waar. Dat is wel goed. Je moet even voor een emmertje zorgen, voor mij. Oh, moest wel weer een hand hebben. Een lunchpakket moest ook weer hebben, zeker? Nee, dat ook niet. Een lunchpakket niet? Nee, oh, nou, dan moet jou weten. Dan moet dan jou weten. Nee, dan is die voor mijn vrouw. Oh. Ik bedoel, en ik krijg een baan hier bij de haven. En mijn vrouw die krijgt een baan bij de outlet schoenenwinkel van Jan Kinstra. En dat is, daar hebben we dan zien hier, hebben we zo werkt. Plus de groepsaccommodatie, dus we gingen goed. Het ging goed. We hebben totaal geen last gehad van die zien hier of zo'n hier recessie die we gewoon hadden. De eilanden hadden ze daar totaal geen les van gehad. Ha. Sinds 3 jaar geleden hebben we de boel weer verkocht, want we zouden zien hier naar het eiland daar. En dan hebben we de boel verkocht, we zijn nu weer in Drachten. Maar we werken nog wel op het eiland, dus we beginnen weer bij dezelfde firma Kinstra waar we werken, alle twee. En nou, we moeten nog 1 jaar oorlier en dan hebben we dat gewoon. Mooi figuur. Dit is Helene, mijn grote vriendin, en die heeft de EHBO docht. Zij is EHBO, dus dat ademt ze gewoon uit. Ja, mijn man is de uitzetter van de route. En vroeger deden we dat samen, de hele route met z'n tweeën. Gelukkig wordt het nu allemaal onderverdeeld en heeft iedereen een stukje van de route. En het wordt ook steeds professioneler natuurlijk. De eerste keer hadden we geloof ik 100 deelnemers. Dus ik heb geen idee hoor hoeveel er waren, maar niet zoveel. En nu zijn er 1500. Hoeveel zijn er, Gatso, weet jij? We doen bijna 1100 mee. Ja, 1100 mensen doen er nu mee. Dus van dat bijna 1000 die het water in gaan. Dus. En zwemmen is en blijft het engste stukje. Ja. Dus vanaf de eerste keer zei ik van nou, ik ga op de pier, want mijn man gaat ook zwemmen. Die kan helemaal niet zwemmen. Dat was het grootste risico van die hele externe Haarman. De EHBO-zaken met Rob Raad en Gatso ook in de auto van zijn baas lienen. Voor de opbouw van zijn haven zwemterrein. Lex Kiewiet van het Ameloon is ook aan het opbouwen. Nou, we hebben de organisatie verschillende taken, maar mijn rol is eigenlijk alle wisselzones opbouwen. Dus de hekken inzetten, de bokken weer alle fietsen aankomen voor tijdens het wisselen. Zodat die helemaal dat alles afzet is rondom het Park Vermee of de Transition Zone, zoals het nou tegenwoordig heet. Ja, zodat dat allemaal opgebouwd is. Van Lex is het dus een triathlon plus, want hij docht echt naar mij. Ik hoop top 20 bij de age groupers of zoiets te kunnen starten. Dus, en daarvoor zit nog een elite van een man of 20, 30 en dames. Dus, ja, die ben nog net even wat sneller eigenlijk. Ja? Ja. Kasper van der Kamp is de organisator van deze Xterra. In 2004 ben ik op Ameland komen wonen. Ja, ik vind het fantastisch om te doen. Ja, het is, omdat het ook mijn eigen passie is om aan die sport te doen. Buiten dit evenement doe ik graag zelf mee aan Xterra-wedstrijden of hardloopwedstrijden. En dan is het prachtig, omdat dan voel je ook een beetje wat een deelnemer... Wat ik als deelnemer denk nodig te hebben. En dat probeer je zo goed mogelijk naar je deelnemers toe te brengen. Ja. Genoeg mountainbikes op de pier van Hoven de volgende dag. We gaan nu naar Ameland voor de triambla. Ja. Met z'n tweetjes. Ja, schoonfamilie die komt straks achter ons aan. Dus, ja. Ongelooflijke lading fietsen. Ja, lekker hè? Lekker druk hè? Ja, zeker.
gaat zo langsmaals in de haven al dwanden om gevaarlijke objecten uit de route te halen. Ja. En dan eigenlijk in de boeiende riem. Nou ja, de riem. Nou, als dit zo ongeveer door is, dan komt het zo ongeveer... dan denken we dat het hier wel komt. Dan gaat er wel wat heen en weg. Ja, maar dan zit je een beetje met getij. Annemiek Hetting gaat dat voor het eerst mei en is de route al even aan het verkennen. Het is wel pittig parcours, hoor, echt. Ja? Ja. Het fietsparcours is speelpittig. Er zitten hele kronkeltjes in en steile heuvels. Dus, ja. Bas van der Pol docht ik mei, al is het wat nuver. Vivierlien is zijn heid verstoorn bij het sporten op het eiland. Ik ben van origine voetballer. Ja? Ja, dus goed, mijn vader was altijd een triatleet. Ook een allrounder. En ik vond het altijd wel mooi hoe hij het deed. Dus ja, uiteindelijk ga ik in zijn voetsporen treden. En dan, ja goed. Een dag niet gesport is een dag niet geleefd, zei mijn vader altijd. Dus ik probeer elke dag altijd wel wat te doen. Mm. Dat houdt je fit. En dan is het sneeuw. Jaloeren bij de eerste starten van de Xterra. En we vinden het echt een geweldig evenement. De eerste keer dus. Jij is de eerste keer? Ja. Allemaal? Nee, derde keer. Hij heeft ons weet dat te wachten staat, maar het blijft toch altijd wel even... Oh ja, hij heeft ons erin geluld. De eerste start is van de sprint van Malië. En dan heb ik de vrouwen. Helene van de EHBO moedigt haar man even hoor. Je bent niet de laatste! Goed, hè? Hij is niet de laatste. Super! Geen goed. Ja. Ik weet niet of hij heeft al even iets mee gedaan, denk ik. Eentje er maar uitgehaald. Eentje eruit gehaald. Hoe gaat het? Nou, gaat goed. Gaat goed dan. Mijn pak zat er strak. Oh ja. Dus dat zon niet fijn. Nee, dus nee. Dus hij zegt, ik stap ermee. Ik stap ermee. Oké, okay, heel verstandig. Volgende fijn. Ronde. Volgende ronde, even pauze. Yes. Ja, mooi zo. En wat een mooie dag hebben we, Joerd, hè? Al de raast. Goedemorgen. Goedemorgen. Gatso deelt nog even wat t-shirts uit onder vrijwilligers. Ja, een hele mooie. We zullen even zien. Bedankt. Yes. Mooi. Nee, ja, dat is van allemaal niks verre, hè? Ja. Ik heb even naar jullie gedacht. Ik had een doos vol voor je. Super. En, ja, en daarna krijgen we een groep van 350 man erachteraan. En een minuut of twee later, dan komen er nog een x-aantal aan. Ja. Wel even een beetje doorfietsen. Johanna Brouwer is ook al jaren vrijwilligster. Nou, gewoon ook omdat onze kinderen meededen. En doet nog één mee, onze dochter. En dan raak je als vrijwilliger toch wel... Of als ouders toch geïnteresseerd en ja, waarom niet? Maar er zijn heel wat nodig. Ja, zeker. Want op alle punten, overal moeten mensen staan natuurlijk. Hè? Ja. Let op, scherpe bocht hoor. Opletten. Luc Chabillon is heel Frans, heel Nederlands, komt nooit Frankrijk en zit correct in een hegere age group. Het wordt even moeilijker, maar ja, het is wel gezellig. En ja, ik hoop dat ik op het podium ga zitten. Ja, ik hoop het zo. Dat gaat zo meteen zien. Ja. Zet hem op. Dankjewel. Frieske en Amelander favoriet Lex Kivic staat ook aan de start. We zijn allemaal klaar, dus we kunnen nou gewoon stand op nul en vol gas.
Bij de elites wint Jork van Echtdom uit Veenendaal. Maar Luc Chameron wordt toch wel even eerst in een categorie leger. Nou, er zijn geen afdalingen, geen afdaling om een beetje te ademen en gewoon even cool down. Je moet altijd trappen. Dat was best wel saai. Ik ben niet gewend in Frankrijk. Overal in de age group wordt Lex Kivi 12. Ah, het was echt verrassend goed. Ja, het zwemmen ging al ging best eigenlijk. Die kwam in tijd, ik heb het niet helemaal, maar ik kwam best snel uit het water. En dan zit je al lekker in de wedstrijd. Ik zat met een paar lekkere fietsers. Dus ik net ook met Sprak een keer samen race op fiets. En het ging steeds beter en beter en beter eigenlijk, de mate de wedstrijd volgde. En op strand gewoon eigenlijk nog volle bak racen. Nou is het even wat eten, even douchen. En dan staat de show vlak klaar, dan gaan we de boel slopen. Dus we buffelen gewoon nog even door. En dan zijn we maandag, dan starten we in en dan is het even rustig. Sjoeg, na je weekend is je weer naar de oertocht, want dan ben je op het bootwateren in Holm.